Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. Hier is een boek en dat gaat over een stuk historie in Roermond, waar we ons allemaal misschien een beetje voor zouden geschaamd hebben als het nu zou gebeuren. Ik heb hier Gerard aan tafel. Misschien kan je jezelf even voorstellen, want ja, wij kennen elkaar al heel lang. Maar misschien even duidelijk dat je je eigen even voorstelt. Nou, ik ben Gerard van der Garde en ik ben educatief medewerker bij het gemeentearchief. Ja, nu is er een boek verschenen en dat heeft Marleen geschreven. Daar hebben we het al eerder over gehad. Vooral op de site hebben we daar veel over gepubliceerd. Marleen heeft een boek geschreven en Gerard, jij hebt haar geholpen met natuurlijk wat in de geschiedschrijving staat over de Galgenberg. Hè? Heb ik het goed? Ja, Marleen Ekelmans, de schrijfster van dit boek, die woont in Assen. En die is wel een paar keer hier geweest, maar goed, die kon er nu niet bij zijn. En zij heeft mij een paar jaar geleden gevraagd, ja, ik wil iets schrijven over de heksenprocessen in Roermond. Nou, even tussendoor. Je weet het misschien, maar Roermond is de stad met de grootste serie heksenprocessen van de hele Benelux ooit. We zijn vooral in 1613, 1614, dus wat is het, meer dan 400 jaar geleden, is er een serie processen geweest van 75 slachtoffers. Maar daarvoor en daarna ook. Nou, dus zij vroeg mij, heb je wat informatie voor me? En toen heb ik op het spoor gezet van een ander proces, wat al eerder gespeeld heeft. Dat is het proces tegen Kale Marie. En dat is in 1581 geweest. En daarover heeft zij dit boek geschreven. En het is een roman. De hoofdpersoon van de roman is niet die Kale Marie. Dus Kale Marie was de heks die toen om is gebracht. Maar zij kiest een fictief iemand als hoofdpersoon. En dat vind ik eigenlijk een hele slimme truc wel. Want dan kun je als het ware kijken door de ogen van mensen die toen in Roermond woonden. Die onderdeel uitmaakten van die samenleving waarin het allemaal gebeurde. Ja, kun je een definitie geven van een heks uit de stukken? Ja, dat is, er is ook een boek verschenen eind 15e eeuw van een monnik. En dat boek dat is ook in Roermond gebruikt bij de heksenprocessen. En nou, een definitie, dat is niet 2 zinnen, want dat is dus een heel dik boek. Ja. En er staat van alles in, maar wat men dacht was dat er mensen waren, met name vrouwen, die een verbond sloten met de duivel. En die duivel die zorgde dat ze konden toveren. En ze hadden een seksuele relatie met de duivel, ze aanbaden de duivel. Ze vlogen zoals in de sprookjes dus blijven hangen. Volgens de opvattingen 's nachts naakt door de schoorsteen op een bezemsteel of op een bok naar een heksensabbat. En daar vond dan een ritueel plaats en daar kregen ze toverzalf mee, waarmee ze dan bijvoorbeeld zorgden voor slecht weer, waardoor de oogst mislukte. Mensen ziek toverden, zorgden dat mensen doodgingen, het vee ziek toverde. En dat was het idee van een heks. Dus iemand die aan de zwarte magie deed in opdracht van de duivel, omdat hij zijn ziel eigenlijk had opgedragen aan de duivel. Een complot dus. Ja, complot met de duivel. Ja, en we hebben een vragenlijst van heksenprocessen uit die tijd in Roermond, iets later. Nou, dan kun je dus precies zien waar men allemaal in gelooft. En die vragenlijst die is te zien in het historiehuis en dat boek trouwens ook. Ja, je zou eigenlijk denken, er was geen respect voor de vrouw, hè? Ja, nou dat is heel duidelijk zo. Die monniken, die monnik, hij noemde nog iemand anders als mede-auteur, maar eigenlijk was het er maar 1. Die hebben eigenlijk een gruwelijk document van vrouwenminachting en vrouwenhaat gemaakt. En daar gezegd van, ja, vrouwen zijn niet standvastig, die zijn beïnvloedbaar, dus die zijn gevoelig voor de duivel. En dat beeld is dus heel sterk geweest. En er zijn ook wel mannen voor hekserij, voor toverij terechtgesteld. Maar minstens 80% was vrouwen en dat heeft een aantal eeuwen geduurd. En
ja, ik weet niet hoe het bij jou is, maar ik heb in mijn jeugd nog meegemaakt dat er over vrouwen werd gezegd van, dat is een heks. Ja, nou, ik heb zelf ook wel eens een keer iets geroepen. Maar, Maar dus serieus, hè, van Ja. die is gevaarlijk. Daar moet je geen contact mee hebben. nee, dat is zoiets. Ja. Ze hebben ook wel eens met de kleur haren gezegd van, nou, als je die kleur haar hebt, Ja. nou. Mijn opa zei, wat zei hij ook weer? Rooien en valen binnen donderstralen. Nou, de vrouw die in deze roman centraal staat, Kale Marie, die wordt ook door de schrijfster beschreven als iemand die rood haar zou hebben. Dus Ja. dat geloof zit er ook in. Rooien en valen binnen donderstralen. Ja. Maar ja, goed, in ieder geval, Gerard, zegt de geschiedenis ook iets over het einde van die vrouwenvervolging? Nou, wat in Remond heel erg gespeeld heeft, is dat de verhoren, dus met die vragenlijst, die werden zo wreed uitgevoerd door een beul, dat er werden namen van zogenaamde medeplichtigen uit mensen geperst. En dan had je dus weer een volgende persoon die je kon verhoren en aan wie je kon vragen van, is het niet zo dat je op de heksensabbel bent geweest en met welk vervoermiddel ben je daarheen gekomen, de bezemsteel, en is het niet zo dat je daar, enzovoort. Er zijn vrouwen geweest die hebben, ondanks die marteling, toch volgehouden dat ze onschuldig waren. En daar stopte de sneeuwbal met rollen op een goed moment. Hè. Dus dat kun je echt zien in die processen van een tijd later. Dat dankzij sommige vrouwen die zo moedig waren ook om hun onschuld vol te houden, kwamen er geen nieuwe beschuldigingen meer. Maar het verhaal in het boek is anders gegaan. Dat gebeurde ook vaker. Dit was een soort volksgericht. Hè. Dus een woedende menigte van jonge mannen en soldaten die op basis van burenroddels en zo iemand verdacht maakten. En die Kale Marie, de hoofdpersoon, of niet de hoofdpersoon, maar de persoon over wie dat boek dan als slachtoffer gaat, die werd eigenlijk vrijgesproken min of meer door de rechtbank, want er was niet voldoende bewijs. Maar ze werd wel verbannen en ze werd de stad uitgeleid. En toen werd ze achterna gezeten door een groep soldaten en jonge mannen. En die hebben toen eigen richting gepleegd. Die hebben haar vastgebonden en in de Maas gegooid. En het was in het geloof van die tijd een manier om te zien of iemand een heks was. Want als je dan bleef drijven, dan was je gewichtloos om op die bezemsteel te kunnen vliegen. En dan was het bewijs dat je heks was. Nou, deze vrouw die was dus niet gewichtloos, uiteraard niet. En die verdronk dus. En diezelfde dag zijn er 2 andere vrouwen uit Zalmen gekomen. Die dachten van, wij worden misschien ook beschuldigd. We geven ons aan en dan komen we er misschien mee weg. Maar ook die zijn slachtoffer geworden van dat volksgericht. Dus die zijn de Maas ingejaagd. En die zijn ook verdronken. Dus er is een soort waterproefprocedure toegepast door een opgefokte menigte mensen. Daarmee verklap ik trouwens niet het eind van het boek, want er zit er iets heel clevers in. Nee, graag. Ja. Een mooi boek. Het is misschien toeval of misschien niet toeval. In het Kruiswegpark wordt een aantal dagen een toneelstuk opgevoerd over... Ja, dat is dit, ja. Ja. En er zijn nog kaarten, heb ik begrepen, maar het loopt lekker vol. Ja, ik ben erheen geweest. Het is afgelopen weekend 3 keer opgevoerd en komend weekend nog 3 keer. Ik vond het een heel indrukwekkende voorstelling. Het gaat over de eerste heks in Nederland die verbrand is in 1472. Dat was dus in Alma. Maar ze hebben de voorstelling ook een beetje aangepast. En, dus wat er in Remond gebeurde, dat wordt bij de voorstelling betrokken. En nogmaals, ik vond het een heel indrukwekkende voorstelling. Ja. Gerard, mogen we jou vreselijk danken voor je komst en voor het aanprijzen van het boek van Marleen. Het is te koop in de boekwinkel. Ja. En het is een aanrader. Ja, zeker. Ik ga het ook lezen. En tenminste, het wordt mij voorgelezen, laat ik het zo zeggen. Ik dank je voor je komst. En mocht er weer zoiets interessants zijn, je bent van harte welkom om hier dat te komen vertellen. Want jullie doen goed werk daar op de Zalmenstraat. Dankjewel. Dankjewel.
Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.